Het is manje, 8:51. Gaste Sjoerd stiert voor de lift. Om 9 moet er koffie uit de automaat hellen hebben en efter de computer zitten. Op de 6e verdieping van het verzekeringskantoor in het noordoosten van de Zuidwest-Stellingwerven. Net om nietsjes te slaan, want dat doen ze nou op de 2e verdieping, digitaal. Hij stiert op de begane groen, de dwarren gene iepen. 8:52. In de fietsenkelder is Boele al instapt en hij glimke tussen het glonsgen stiel Gaste Sjoerd ta als er hem sjocht. Moin Gaatske. Gaste Sjoerd had wiet hier en een dampige jas. Van de kuier van de parkeerplak naar hier. Het stoorijnt van daar. Boele is droeg als hop. Ekkel komt er altijd op een fiets. Het hier leidt hem plat en strak op een holle. Krijgt wat de netjes en net hielendal van deze tijd. Pluzig is het ekkel wat. Wat nou, wie? Zei Boele, Ja, zei Gaatske. Hij ken het het gek onstekkende toontje dat Boele in zijn stem had. Net alleen nog nou, maar eens altijd wel een beetje, ik wil die een bloedneus slaan. zei Gaste Sjoerd. Zou je dat lood op? Denkt er. Of zei er dat ekkeloed op. Boele sjocht Gaatske nog hield iets met een skipperlights aan, dat hij zal het wel net jet hebben. Een van zijn voortosken stiet krek wat skeen, een heel vervelend gezicht. De lift liep het jood wel stariger als ons. De 6e verdieping viel onbereikbaar. Boele zei het verder niet. Gaste Sjoerd had het gevoel dat er hem slaan wil. Dat was altijd bang. Jetter zijn hij de mem versezen. Hij zocht voor hem hoe er Boele zijn holletje in de knoppen van de lift slacht en ons in hier veromloopt om het nog een paar keer te dwan. Ont het paneel onbarrels is en Boele op een vlier leidt. De 6e verdieping. 8:56. Gaste Sjoerd moet als eerste bij de koffieautomaat wezen, oors hel het er 9 net. Boele stapt door de lift dwarren de orenkant uit naar de kapstok. Gelukkig. Maar bij de koffieautomaat stiet Sietske? van de 4e verdieping. Zijn oude, geheime rede leefde. Zijn borst loopt dicht, het bloed roezet hem in de holle. Zijn buik wordt leibig, Moin, Gaste Sjoerd. zei Sietske, Ja. zei Gaste Sjoerd. En hij besjocht haar eens op een del. Ze is nog altijd lieke mooi. Ze rent bij hem del als het apparaat klaar is. Het roekt zo lekker. 8:58, maar het droot als in een 59. Gauw drukt Gaste Sjoerd op het koffieknopje. Krijgt om 9 klikt er zijn computer aan. Voor 12 moet er nog een berg aan werk verzetten, want daarna had er het de hele middag net ontied. Sollicitatie peteren Sjoerd. En verder als dit kan Gaste Sjoerd net opklimmen. Hij moet ze aannemen. Er moet in komen voor de 3e verdieping, een middenklasse. Geen beginner, geen topper, maar een degelijke kracht die betrouwbaar is. En die hebben we jou today net volle. On het bureau, efter het toetsenbord, eerst maar een stukje balen. Er is clean desk beleid, dat dit mij is net. Maar Gaste Sjoerd docht het dogs. Boele jou trekt niet om. Liggen om het flexibel werkje. Alle dagen een oor bureau is niet voor de mensen op deze afdeling. Gaste Sjoerd vindt het wakker vertrouwd dat er alle dagen zijn eigen plakje weer op zitje kan, wittende dat er net een oor zitten zal. Gaste Sjoerd docht zijn balenbakje iepen. Het bakje had er al jaren, in zijn squaltijd nog kocht bij de Hema, mijn mem. Het viel goed dat het balenbakje in alle levens- en carrière-stappen bij Gaste Sjoerd bleun is. Henne Bouke, zijn minst favoriete collega op de 6e, meende is dat het grappig wie en hij het bakje versieden bracht onder in de plantenbak. Gaste Sjoerd koer de eerste 2 minuten nog dwan als die het hem neert, maar doet er maar net fine koer water hield hij lilker. Hij schreeuwde de roer. Henne Bouke laak hem erom uit, doet er het bakje op het laatst zelfs maar weer uit de plantenbak visken, maar eens weer wat benauwd voor Gaste Sjoerd worden. Zijn grapke had er nee weer west. Henne Bouke is een fienien, dat stiet Gaste Sjoerd net zo aan. Gaste Sjoerd is jeder een nihilist, ekkel had er daar zelfs nooit zo nijtocht. Het wut zei hem net eens wat. Maar Siebe, die bij hem aan het bureaublok zit, kan er het beter vinden. Verder zitten in het hoekje van de 6e verdieping dat Gaste Sjoerd zit nog Wiebe, Wiep, Wieberen en Jean-Pierre Gustavo. Schande dat Wiep altijd wat in de toon valt.
Maar verder is het een goede groep collega's. Ik geen frolje hier op de 6e verdieping. Dat komt gasten Sjoerd net meer uit. Boelen, Siebe, Wiebe, Wiep, Wieperen en Jean-Pierre Gustavo trouwens ook. Die worden echt wat benauwd om frolje heen en vielen haar wel zo noffelijk als vrouwelijke geuren, eegopslagen, skonken, lichaams en stem net in de buurt binnen. Hennebouke zou er stiekem wel van genieten. Gasten Sjoerd had de ballen opgehouden en wilde de eerste e-mails teruglezen. Er zitten grote pdf-bestanden in, met grafieken en nieuwere oersjochen in verschillende flitsende kleuren. Gasten Sjoerd rijdt hem ermee. Een oor zou er slucht van worden, maar voor Gasten Sjoerd is het de gewoonste zaak van de wereld. Hij werkt die zelfs ook al 20 jaar en had zijn streken wel verzinnen. Hij mij dus ook de sollicitatiepaperen aannemen van de media. 5 kandidaten binnen er. De brieven en cv's die het instuurd wienen, stien de Gasten Sjoerd een stik voor stik net aan. Net dat het inhoudelijk meer wie, hij komt er gewoon net bij bepalen. Saai. Want eens voldocht het verzekeringskantoor hem net meer. Eens kan het hele werk hem niet meer schelen. Maar dat zei er maar net. Het is zijn geheim. Zat er wel meer geheimen had. Net gewone beskierde stiekem lietse dinkjes, maar grutte geheim. Die hem zelfs wel de kopkastje kennen als ze naar boeten komen. Grutte, grieze, rood, zwarte geheim. Als Gasten Sjoerd aan de sollicitaties van deze midje denkt er ook aan zijn geheim. Zou hem Jood inhouden kennen? Het is wel jong allegeer. En jong is wel goed. Sappig. Gasten Sjoerd had een hele bak vol ballen op, maar nog hield hij honger. Zeg je het altijd? Gasten Sjoerd had altijd eens honger. En net een beetje. Nee, het is gekmeidjende honger. Razende honger. De buik screamt er zuiver oer. Hij tikt ons in geheim en hij viel zijn buik weer borrelen. Een skate zit hem dwars. Op kantoor kan die altijd wel inhouden, maar nu gaat dat wat minder. Hij begint nu aardig op zijn stoel te schouwen. Er komen stekken in zijn buik. Een liets, saft skateje zou zijn pine al voortnemen kennen. En net bot opvallen, zo denkt er. Hij ontspant hem en liet een beskierde pufke vlenen. Zo niet dat we alle keer van weten dat hij het meest roeken en ik wat verrotte wijzen kennen. De lucht om hem heen wordt zwier. De reuk komt hem zelfs in de noastergotten. Hij zocht om hem heen. Boelen, Siebe, Wiebe, Wiep, Wieberen, Hennebouke en Jean-Pierre Gustavo, ze binnen er wielens alle keer, zogen net op of om, dat het valt net op. Gasten Sjoerd blaast tevreden en opluchten uit. Zijn azem vermengt hem met de kliemske lucht van zijn skate. Hoi Gasten Sjoerd. En dan stiet Sietske ineens jonken hem. Wat was dat hier? Vreeg het Gasten Sjoerd verlegen. Hij wordt weer vuurreed en warm om me hollen, omdat er Sietske zocht. En omdat ze midden in zijn walm stiet. Ze leek het er geen erg in te hebben. Nou, ik kom direct te werken. Daar, bij de printers. Mooi plak nou. Zei ze mij een kniepeeg. Gasten Sjoerd kwam het hem deer als ze over de printers begint. Ja. Mooi plak. Zei Gasten Sjoerd en hij viel zijn nekken dweilterig wierd worden van het zwit. Zit ze hier op de 6e verdieping? Zou ze nog een hekel om mij hebben? Zit ze me nou te plagen? En hoe zou werkt het ze hier eens nog? Ze weet nou toch alles van Nefertiti? Ja, dat klopt het. Ze wie er ook er nog maar op de televisie. Nou, dan zorg ik daar wel weer. Sitske, welkom op de 6e verdieping. Zei Gasten Sjoerd en hij draait hem weer stief om naar zijn scherm en docht als zit er tegen drok zijn e-mails te lezen.